De Eindhovense Rollerclub bood de lichtstedelijke schaatsliefhebbers de kans om met eigen ogen te zien dat men ook op een baan zonder ijs kan kunstrijden. Het Eskimo-pakje van Nettie Delvoye deed nog wel wat denken aan ijsbaangenoegens. Voor de rest bewees dit Haagse meisje nog eens dat ze een van onze beste rijdsters is. Het Nederlandse paar Doudij de Vos ontrolde aan zijn voeten een dans die de naam Poème kreeg. Goed uit de hoek kwam tenslotte de wereldkampioene, de Duitse kunstrijdster Lotte Kadenbach. Zij demonstreerde opnieuw dat ze op de vierwielertjes inderdaad de prima ballerina van de wereld is.